Vers van de pers, museumtijdschrift 5, het zomernummer, straalt van kleur en van bijzondere tentoonstellingen en kunst op onverwachte plekken. Met volop tips en inspiratie voor een zomerlang kunstplezier. Het coverartikel is gewijd aan Jan van der Ploeg. U kent hem van zijn zinderend gestreepte muur in Museum Boijmans van Beuningen. Deze zeer productieve Nederlandse schilder vertelt naar aanleiding van een tentoonstelling in het Dordrechts Museum waarom hij zich totaal geen zorgen maakt over de schilderkunst, die bij herhaling wordt doodverklaard. Ruim een eeuw geleden knetterde de schilderkunst al aan de Zeeuwse kust. Aangetrokken door het zomerse licht groeide Domburg uit tot een bedevaartsoord voor kunstenaars en tot de geboortegrond van het felgekleurde luminisme. De tentoonstelling aan zee in het Haags Gemeentemuseum toont dit zomerse werk van onder andere Piet Mondriaan en Jacoba van Heemskerk. Twee andere bijzondere tentoonstellingen komen in dit nummer uitgebreid aan bod. De oplaaiende belangstelling voor klassieke schoonheid in de Hermitage en de verbluffende 17e eeuwse ontwerpkunst die Kwap heet in het Rijksmuseum. En niet te missen tentoonstelling volgens onze auteur Jim Lamoré. Ook bijzonder, een uniek inkijkje in het nieuwe Lisser Art Museum van de supermarktfamilie Van den Broek, dit najaar open. En 6 geheimtips van onze Frankrijk-deskundige Nanda Jansen. Voor wie meer wil dan zonnebaden alleen. Niet te missen, Museumtijdschrift 5. Nu te koop via onze webwinkel.